Hoi, leuk dat je kijkt naar Live Paragliding. In deze aflevering gaan we op pad met Anne-Jan Roeleveld. En hij is cross-country piloot. Hij woont hier. Anne-Jan, goedemorgen. Hey. Cross-country piloot. Ik wil gelijk van jou weten, wat is de langste vlucht die je ooit gemaakt hebt? De langste vlucht is 10 uur lang, 243 kilometer. Anne-Jan Roeleveld. Hij leeft voor het paragliden. Hij woont deels in Zwitserland, Vroetiken, en in Nederland in Houten. Ja, ik ben hier in deze regio ben ik eigenlijk opgegroeid. Ik ben met familie altijd hier op vakantie geweest in de zomer en later ook in de winter. Ja, op een gegeven moment is het gewoon een soort van mijn tweede thuis geworden. Anne-Jan werkt als online marketeer. En via zijn laptop is hij verbonden met zijn klanten in Nederland. Maar als de weergoden meezitten, laat hij zijn werkzaamheden vallen en vertrekt hij naar boven. Zo. En al 2 jaar op rij is hij volgens XC Contest Nederlands beste XC-vlieger. XC-vliegen is eigenlijk een vlucht langer dan een glijvlucht. Dus dat je met behulp van thermiek weer je vlucht kan verlengen. Ja, ik vind het gewoon leuk om iedere keer weer die puzzel op te lossen van waar gaat het omhoog, waar vlieg ik op af bij een oversteek. En dan weer natuurlijk goed te centreren dat je zo min mogelijk tijd in die bel bezig bent. Want ja, je vliegt eigenlijk de helft van het rondje de verkeerde kant op. Ik wil van A naar B, dus ja, zo efficiënt mogelijk vliegen, dat is de uitdaging. Zo. Het leuke is dat je continu weer moet puzzelen van waar komt het los, waar vlieg ik op af als ik een dal oversteek. En dat is voor mij gewoon de uitdaging. Ik vergelijk het wel met een puzzel om die op te lossen. Anne-Jan is als sportman dus veel in de lucht. En paragliding blijft toch een risicosport. Hoe ziet hij dat? Risico's, soms kom je in een dal waar je nog nooit geweest bent. Dan is het altijd even kijken van hoe werkt het hier? Hoe gaat hier de dalwind? Waar zitten de leien-situaties? Wat ook wel eens gebeurt, dat je soms een dal invliegt waar je überhaupt niet kan landen. Als je alleen maar bomen hebt, dan denk je wel van ik moet hier dus wel weer thermiek vinden. Als ik dus geen thermiek vind, dan hang ik ergens in een boom. Volgens XC-avontuur reizen we af naar Zwitserland, Vroetiken om precies te zijn. Hier vinden we een oud militair vliegveld. Het is nu het landingsveld van paraglidingsschool Cloud 7. De eerste start vinden we op een hoogte van 2300 meter, de Nissen. En heel handig, er loopt een bergterreintje naartoe. Iets verderop in het dal vinden we de Magizeren Erg. Deze ligt iets meer beschut en heeft een hoogte van 1750 meter. Het belooft vandaag een prachtige voorjaarsdag te worden. De wind is rustig en de zon staat vol aan. Maar let op, dit meer, de Toenerzee, heeft grote invloed op ons Kanderdal. Door de dag heen warmt het dal hier lekker op. De lucht stijgt, maar die moet ook aangevuld worden. In de loop van de dag kan er een flinke valleiwind ontstaan op de landing. En die wind komt precies van de Toenerzee. Hé, wat een mooi weer, man. Ja, super hè? Hoe noemen ze dat? Hammertaak. Hammertaak. Ja. We verlaten Vroetiken, de woonplaats van Anne-Jan. Hij gaat ons vandaag meenemen op zijn XC-vlucht. Hoe pak je die hoogte? Waar stijgt de lucht? Anne-Jan is hier een ster in en zijn huisberg is de Magizeren Erg. Hier vliegt hij het liefst. Ja, dat is super gaaf. Ja, het is gewoon een grote route afleggen, veel kilometers maken. Dat is voor mij echt de uitdaging. Ja. Je bent natuurlijk vooraf al bezig de dag ervoor, eigenlijk al een aantal dagen ervoor ben je het weer aan het checken. Dan zie je zo'n goede dag eigenlijk wel aankomen. Dan ga je de avond ervoor je vluchtroute bepalen. Waar ga ik starten, waar wil ik heen? En 's ochtends check ik dan nog 1 keer van klopt het allemaal nog? Dan maak je natuurlijk al je spullen klaar, je zorgt dat alles klaar ligt. En dan ga ik naar de start. En dan kunnen we beginnen. En dan de planning voor vandaag. De zon staat al vol op de oosthelling te branden, dus daar zit de thermiek en daar starten we. We vliegen dan langs de ridge richting Adelboden. Dan komt de zon uit het zuiden en zoeken we meer een zuidhelling. We proberen de bergkam over te steken naar Kandersteg. Ten slotte draait de zon naar west en via de westhelling keren we dan terug naar Vroetiken. Op zijn helling, daar schijnt de zon en natuurlijk met name op donker en droog. Dat is wat heel veel warmte gaat vasthouden. En op een gegeven moment dan, als die warme bel meer dan een paar graden, 2 graden verschilt met de omringende lucht, dan gaat zo'n warm luchtpakket, dat stijgt op. En op een gegeven moment als dat zoveel opwarmt, dan krijg je een continue stroom van lucht omhoog. En als je erheen gaat vliegen, dan stijg je dus. Anne-Jan houdt de andere piloten goed in de gaten. Stijgen ze al?
Nog niet overtuigend. We hebben er 2 nu, zijn het gelukt om boven de inversie uit te komen, maar ik denk een stuk of 10 piloten die zijn uitgezakt. Dus nog heel eventjes geduld. Hoe laat is het? Het is al 1:15, dus... Het gaat nu de goede kant op. De eerste paragliders die krijgen hoogte. Er komt steeds vaker een windje omhoog, dus dan komt de thermiek los. Dus ja, ik ga me klaarmaken. Natuurlijk kent Anne-Jan deze streek op zijn broekzak. Hij weet waar hij de thermiek kan verwachten. Maar dit soort kaarten zijn ook heel handig en geven op basis van historische data aan waar de hotspots zich bevinden. Anne-Jan hangen we vol met camera's. We gaan hem tijdens deze trip op de voet volgen en proberen te begrijpen welke keuzes hij maakt op welk moment. Mooi, nou dan zijn we gestart. We gaan meteen naar de plek waar ik de anderen ook zie stijgen. Het zal lastig worden, omdat er nog steeds een inversie is. Maar we gaan ervoor. Anne-Jan arriveert op zijn eerste spot. Hij begint met zoeken. Zit hier thermiek? Blijf maar piepjes geven, maar niet echt dat je denkt van nou hij gaat flink goed door. Dus we gaan even iets verder. Anne-Jan zakt nu 1 meter per seconde. Dat ziet er niet goed uit. Even 50% speed trappen. En door speed te trappen hoopt hij sneller door dit zinkgebied te vliegen. Nou, die piloot voor mij die draait hem ook mooi daar, dus daar ga ik ook heen. We zijn aangekomen bij de tweede spot. Zou hij hier meer geluk hebben en stijgende lucht vinden? Kom op. Nee, ik ga toch naar de volgende voordat ik nog meer hoogte verlies. Het lijkt een korte vlucht te worden deze dag. Nou, bij die volgende hang daar staat de wind of de zon er echt volop. Dus daar moet het toch lukken, zou je zeggen. Inmiddels vliegt Anne-Jan precies boven de rots die vol in de zon staat. Zou hij hier meer geluk hebben? Anne-Jan zakt niet meer. Maar van echt stijgen is ook geen sprake. Nou, het gaat hier wel wat omhoog. Dus kijken of ik dat kan volhouden. Proberen zoveel mogelijk met gewicht te doen. (16:34). Even onthouden. Dat je weet van nou hoe hoog zit ik nu. (16:38). (16:40). Nou dalen we weer heel hard. Ah jongens. Wat een gevecht is dit. We verlaten even Anne-Jan en delen een paar tips met jullie. Tip ijs. Waar zit nou de thermiek? Veel mensen vragen dat af. Ik vergelijk het altijd met gooi een bak met olie over het hele landschap, draai dat om en waar gaat het dan druppen? En daar komt de thermiek los. 16:48. Ja, hier zit hij. Nu indraaien. Anne-Jan heeft hem gevonden, de thermiekspot. En nu is het zaak om in deze opgaande luchtstroom te blijven draaien. Kom op, zet door nu. Langzaam draait Anne-Jan omhoog. Dat ziet er goed uit. Kom op. Heel voorzichtig draaien, niet te veel performance verliezen, dus heel veel op gewicht. Nou, nu hopen dat ik straks door die zwakke laag heen ben. En dan is het natuurlijk wel boven blijven, want als ik er dan weer onder zak, dan heb ik weer opnieuw het hele gevecht. Dus
wat ik vaak doe is de binnenkant hou ik eigenlijk op dezelfde remkracht. En de buitenkant, daar kun je dan een beetje je bocht mee versnellen of mee verlangzamen. En als ik nou echt heel erg stijg, dan probeer ik hem nog wat krapper te draaien. Ik zit inmiddels op 2030 meter. Dus het lijkt erop dat ik toch nu echt boven de inversie zit. Dus hopelijk kunnen we nu aan een mooie vlucht beginnen. Anne-Jan heeft de bel verlaten en zet koers naar zijn doel. We gaan in ieder geval wel richting Adelboden, omdat daar de voorspelling ook beter was qua inversie. 2060 begin ik de thermiekbel. Op deze visualisatie zie je dat hij al ver boven zijn starthoogte zit. Dat ziet er goed uit. Ja. Ja, dit is beter. Gaan we daar nog een rondje in draaien. Ja. Hij zal toch wat verder naar voren toe. Dus continu voelen van waar zit het sterkste stijgen. En probeer dan bij het volgende rondje wat meer naar het sterkste stijgen toe te gaan. Als ik nou heel even boven die top uitkom, dan wordt het allemaal een stuk makkelijker. Omdat zich daar al die lucht verzamelt, al die warme lucht. En dan stijg je veel meer. Anne-Jan besluit deze bel te verlaten. Hij is een klein half uurtje onderweg en zit bijna op 2300 meter. Ook let hij op de tijd. Het is bijna 2 uur en de zon gaat minder branden op deze oogstelling. Zijn eerste doel is Adelboden. Maar terwijl hij zo aan het strijden is met de thermiek, moet hij niet vergeten te genieten. Super mooi hier boven die graten, hè? Heel veel van die wechten, dat zijn van die overhangende sneeuwstukken, wat door de wind die heel vaak hier van rechts komt, zorgt er dan voor dat die rand van die sneeuw helemaal een overhanging heet dat. Ja. Nou, bij een lange afstandsvlucht neem ik altijd genoeg water mee. Het is belangrijk natuurlijk om goed gehydrateerd te blijven. Dan kun je betere beslissingen nemen in de lucht. Ik doe dat altijd met Isostar-tabletten in mijn water. Dan wordt het water beter opgenomen. Hold on to hope, don't let go. Don't give up this. Is het wel een belletje hoor? Your weary soul. And time to heal yet still you fight with what you're told. And hold on to your scars and wounds and past the fall. And I said 2290. what was Ik zit nu op 2335. Nou, er komen steeds meer toppen om ons heen te zien. Super gaaf uitzicht. Beetje ook turbulent. Nou, ik kom bij het volgende topje aan. En dan moeten we hier weer een mooie thermiek vinden. Ik ga uit de speed. Ja. Ik draai in. Zo, allemaal lawines hier beneden, hè. Wat gaaf. Anne-Jan heeft er bijna nu een uur op zitten. En zijn reis die loopt voorspoedig. Nou, dat is altijd fijn als iemand anders je komt helpen. Ik zit inmiddels op 2400. En dat is een prima hoogte. Anne-Jan vliegt door naar Adelboden. Hier vindt hij de eerste punt van zijn driehoek. Oké, het plan is nu om richting Tjentenalp te gaan. Ik zit hier nu op 2350. De wind is wel een beetje zuid, dus ik verwacht hier dus zo wel een tegenwindje. Maar ik hoop dat ik nog net een beetje boven de top aankom. En dat ik dan daar weer thermiek kan vinden. Inmiddels zit Anne-Jan op 3000 meter. Nog even de laatste wind checken. Oh, het is nu bijna windstil, Tjentenalp. Ik ga even wat drinken. Het is mooi nu tijd om te drinken.
En die grote oversteek, die loopt voorspoedig. Voor Anne-Jan is het nu tijd voor ontspanning. Want zo'n vlucht is hard werken. Eventjes wat eten. We zijn nu een oversteek aan het maken. Het is 3 uur, dus we gaan nu naar de Westhellingen. Hopelijk werken ze al. En wat je ook even kan doen op zo'n oversteek, is eventjes plassen. Zo. Gelukkig zien jullie niks. Tip 3. Als je natuurlijk water gaat innemen tijdens de vlucht, dan moet je op een gegeven moment toch ook gaan plassen. En heel veel mensen die gaan dan landen en dat is jammer, want ja, je wilt toch langer vliegen. Nou, dan kun je een slang meenemen en een urinaalcondoom. En dan kun je stressvrij blijven vliegen. Inmiddels termiet Anne-Jan het door naar 3000 meter. Hij passeert de hoge Boenderspitz, om daarna uit te zakken naar Kandersteg. Veel mensen kennen deze naam van de autotrein. We hebben weer hoogte gemaakt aan de overkant. En dan gaan we nu richting de Oeschinezee, richting Kandersteg. We zijn nu aangekomen in Kandersteg bij de Bieren, dat is één grote rotswand. Ik verwacht hier goede thermiek. En we hebben heel mooi uitzicht op de Oeschinezee. De Oeschinezee ligt op zo'n 1500 meter. Het staat op de werelderfgoedlijst van UNESCO en wordt beschouwd als het mooiste bergmeer in de Alpen. De tijd dringt. We zijn al zo'n 3 uur onderweg. Het is 4:30 en de zonkracht neemt af. Anne-Jan wil een driehoek vliegen, dus hij moet terug naar Vroetiken. Inmiddels staat er een aardige valleiwind op de landing in Vroetiken. Anne-Jan lijkt er weinig problemen mee te hebben. Het avontuur zit erop. Dan nog even de data op een rijtje. De vlucht had een afstand van 54 kilometer. Hij duurde ruim 3,5 uur. En daarmee heeft hij een FAI Triangle gevlogen. En dat telt weer mooi mee voor XC Contest. De zon zakt langzaam in Vroetiken en dat betekent dat het erop zit voor vandaag. We nemen een laatste biertje. Dit was Live Paragliding, bedankt voor het kijken en veel vliegplezier. Proost. Proost.